En we gaan even kijken naar een reportage over de IJzerbedevaart. Een herdenking van die Eerste Wereldoorlog die jaarlijks plaatsvindt. De IJzerbedevaart is ontstaan na de Eerste Wereldoorlog uit het verlangen van de frontsoldaten naar nooit meer oorlog. Maar tezelfde tijd verlangde men ook naar zelfbestuur, naar gelijke rechten met Franstaligen. En ook naar een stuk godsvrede noemde men dat toen, of verdraagzaamheid. Dus eenheid over alle ideologische, filosofische grenzen heen. Dus het verlangen was er om in het leger, waar de officieren vooral Franstalig waren en de gewone soldaten Vlamingen waren, en die gewone soldaten moesten naar de frontlinie, moesten aan het front, terwijl dat de officieren Franstalen eerder op de achtergrond bleven. Dus daar was er al het verlangen naar een identiteit, naar een gelijke behandeling. En dat identiteitsbesef is daar ontstaan en is gegroeid de decennia daarop volgend. Ik denk dat vanaf de Eerste Wereldoorlog zijn de Vlamingen voor de eerste keer heel duidelijk op tafel gaan slaan en gaan zeggen: wij willen zelfbestuur. Wij willen niet meer onder een unitair België verder, wij willen ons eigen volk zelf besturen. Wel, je ziet dat er hier ook een zeer, zeer oude generatie aanwezig is. Mensen die de Eerste Oorlog hebben meegemaakt. Of toch via familie daar nog heel dichtbij staan. Terwijl dat de nieuwe generatie eigenlijk meer denkt of droomt van een Vlaanderen dat inderdaad versterkt in een gemeenschappelijk Europa haar ding kan doen. Ik denk dat we mooie tijden tegemoet gaan. Veel van de mensen hier ook aanwezig hebben zeker Vlaamse gevoelens, hebben Vlaamse eisen, maar zijn jarenlang opgegroeid en hebben jarenlang geleefd in een unitair België en ze kunnen nog altijd met heel veel moeite daar afstand van nemen. Ze hebben altijd België gekend. De jeugd die nu klaarstaat om volwassen te worden, die heeft dat niet gekend en die heeft eigenlijk meer die onafhankelijkheidseis van jongs af aan aangeleerd. En ik denk dat we mooie tijden tegemoet gaan. Ik geef België geen 20 jaar meer. Zo, zo. En jij? Ik geen 5 jaar meer. Nee, maar dat is een grapje. Dat is niet waar.